Elke dag op PNM brengen Ann of Josje een verhaal in het dialect. Herkenbaar, verrassend en het zit dich aan het denken. Vandaag het verhaal met de titel De ontmoeting. Vandaag, een schoene herfstdag, ben ik de weg overgestoken en regelrecht de bus ingelopen. Zongen honk vandaag. Al voel ik me daarover lichtelijk schuldig. Dat biertje moet er ook goed. Maar ik heb mijn eigen doel gesteld vandaag. En dat is niet dat de honk kan schieten en hun de zoveel meters in territorium afbakent met ene druppel. Ik heb de schoonheid binnen hangbereik, pal tegenover mijn vuurdeur. De bus, nou zeker, staat voor mij voor warme kleuren, symfonie en balans. Die ganse bus is in deze tijd echt op zijn schoonst. Qua kleuren, ook nog helemaal mijn kleuren. De wind die door de boom roest. Boven mij vliegen een zwerm vogels snaterend over naar een warme bestemming. De kratsende krijen die voor mij altijd gaat bedreigends hebben, op het irritante af, maar niet vandaag. Die maken deel uit van dit stukje natuur, net wie ikzelf. Ik vind mezelf ook soms irritant en wies mich dan af. Als ik weer het beter weet, altijd gelijk wil hebben en van andere mensen weinig ruimte laat. In de natuur griep de mens in door te snoeien en te kappen. Op die manier komt er wel ruimte voor de boom en de planten en door het leeg te groeien. Na een stuk gewandeld te hebben, zet ik me neven de paden in de zon. De hemelbiertjes komen op me zitten. Bij de eerste zon komen die massaal tevoorschijn. En het lijkt alsof ze mij verwelkomen. Zo geniet ik van de verwarmende zonnestralen in deze nazomerdag. De bus is zo schoon. De vlammende kleuren van al die verschillende soorten struik en buim. De meeste buim die groeien recht omhoog. Sommige ook ganz scheef. Muggen die dansen in het late leeg. En ik zie bessen in verschillende kleuren en grudden. Er kunt iemand neven met een honk. Ik groet, maar kijk er weer niet naar om. Ik ben nou hij om volop te genieten. En daar huren even veel andere mensen bij. Dan komt er uit de bus een motor aan. Wat moet hij dan hij? Dat mag gaar niet. De motor hier stopt. Wem is dat? Wat wil hij? Ook hij groet mij. Steekt zich een sigaret op en vuurt weer aan. De wils niet weten wieveel dat er in dat even door mijn kop is gegaan. Dat hij simpel zin in een sigaret, that's it. Dan duurde de wiel, wist dat ik mijn innerlijke rust heb teruggevonden. En ik focus me opnieuw op de bus en al dat chance wat daar is. Op de achtergrond hoor ik geluiden van een camping die nog redelijk bezat is. En ik kreeg de ingeving dat het hangtijd is om op huis aan te gaan. Omdat het tijd wordt, wat gaat te doen, dat houdt je niet. Terwijl ik alle tijd heb en het hij zo schoon is. Ik wandel in een rustig tempo terug op huis aan. Normaal heb ik stevig de pas erin. Nou niet. Ik wandel, kijk, rook, ik geniet. Neven de paad staan 2 opgeschoten jongens die mij vragen naar de tijd. Omdat ik al vanavond heb mijn oudste dochter geboren is geen horloge meer draag, zeg ik nou waarheid dat ik daar niks over kan zeggen. Mijn telefoon heb ik ook in huis gelaten. Heel even voel ik de behoefte mij te verontschuldigen bij die 2, maar laat het maar geweren. Ik ben hij deze namiddag echt voor mezelf. Welbewust, zonder kloktijd. Als ik weer ga, op mijn gemaak, zie ik de vale zomerbloemen in het gras, in het licht van de zakkende zon. De natuur die straalt intense rust uit, die ik zelf op dit moment gewaar ben. Aan de bosrand ga ik linksaf richting Toes. Op het speelveldje spelen jongens een putje voetbal. Mijn zoon is erbij. Hey mam! Na een kort gesprekje loop ik weer. Ik voel tranen van dankbaarheid. Dat hij zomaar buiten speelt en ik hem tegenkom. Gewoon omdat het kan en hij ervan geniet. Dat zie ik.
Wist appetit voor het eten? Vormig stikt een eikater de weg over. Dit schudt niet zomaar weg, maar blijft wie gehypnotiseerd aan de bankschors hangen en kijkt naar mij. Die gapt naar mij. Wat een wonderlijke ontmoeting op een valreep. Die zou ik gemist hebben als ik hij mijn dagelijks rondje met de honk had gelopen en alleen maar aan de lijn had getrokken, omdat zijn tempo veel hoger of veel lager ligt dan het mijn. Feitelijk dat mijn honk aldag precies dat, hoe ik net zo van genoten heb. Genieten van iedere minuut die hem gegeven is in de Helgische bus.